Zo'n 1000 bezoekers Fight Night 2. Zwembad De Broekberg bestaat 50 jaar. Het is vandaag 23 juni. Dit is het Beel en Maasjournaal. Leerlingen van Dizzy Dance uit Venray dansten dit weekend 4 keer in hun eigen sprookje Favola in Schouwburg-Venray. Met prachtige decors en kostuums en gevarieerde dansen door de honderden dansers en danseressen op afwisselende muziek werd het een boeiend dansspektakel van bijna 3 uur. Samen met Malou Linders schreef Wilma Keizers van Dizzy Dance voor Favola een verhaallijn waarin verschillende sprookjes elkaar ontmoeten. Mooie en spannende sprookjesverhalen voor alle leeftijden werden onder een paraplu verzameld met als titel Favola. De kleine meisjes voelden zich echt Sneeuwwitje of Tinkerbell en de jongens dansten als stoere jagers. Voor de uitvoering was gezocht naar afwisseling en de juiste balans van vertedering door de allerkleinste. Hele strakke hiphopdansen, maar ook vernieuwende moderne jazzdansen. Met een ovationeel applaus van een volle schouwburg en een dankwoord van Wilma Keizers werden de dansers en danseressen beloond voor 4 spectaculaire voorstellingen. Afgelopen zaterdag werd de tweede Fight Night door de Venrayse Thai-boksvereniging Quin Gym georganiseerd. Zo'n 1000 bezoekers kwamen naar de 27 Thai-bokspartijen van verschillende klassen kijken. Sporthal De Wetteling was omgetoverd tot een ware vechtsportarena. Met een boksring, een professionele opkomst en een ringspeaker. In totaal werden er 27 partijen gevochten in verschillende klassen. Van de hoogste klasse A tot aan N-partijen. Er waren vechters van allerlei Thai-boksverenigingen, maar ook de eigen vechters vochten partijen in de boksring. Organisator Michiel Gerlach was tevreden over de resultaten van zijn eigen vereniging. Spelers, de B-klasse heeft het heel goed gedaan. Die heeft gewonnen op technisch knock-out. Eén vechter heeft gewonnen op punten. En één meisje die kreeg een week van tevoren te horen dat ze kon vechten en die heeft verloren op punten. Maar ik vond eigenlijk ook dat ze gewonnen had. En dan 2 verloren. Dat vind ik best goed gedaan toch wel. Eerder zijn er wel eens problemen geweest op boksgala's in Nederland. Daarom moet ook het Venrayse gala aan strenge veiligheidsmaatregelen voldoen. Van de bond mag je niet organiseren zonder dat je een goede beveiliging hebt. Ja, die zorgen gewoon dat alles iedereen zonder wapens, als hij al binnen zou komen, binnenkomt en de boel gewoon rustig houdt. Een van de Venrayse vechters die in actie kwam was Roshan Nazari. Hij vocht als enige van Thai-boksvereniging Quin Gym een partij in de B-klasse. Roshan won het gevecht van Hassan Kossar. Daar heeft hij dan ook hard voor gewerkt. Ja, gewoon keihard trainen, even knop omdraaien en dan om beesten. Ja. In totaal waren er zo'n 1000 bezoekers die op het evenement afkwamen. En dat zijn er meer dan vorig jaar. Ook Roshan vond het bijzonder dat zo'n evenement in Venray kan plaatsvinden. Ja, ik vind het geweldig eigenlijk. Bij ons in Venray zelf. Dus, ja, ik heb er hard voor getraind ook. Mooie partij neergezet. Fight Night 2 is zonder problemen verlopen. Organisator Michiel Gerlach hoopt op een vervolg. Na een afwezigheid van 2 jaar in verband met slechte weersomstandigheden en organisatorische problemen hield het kerkbestuur van de Sint-Petrus-Bandenparochie en Paterskerk zondagmorgen weer een sacramentsprocessie. Deken Smeets, communicanten en meerdere organisaties namen aan de processie deel. Tevens maakten enkele vaandels en heilige beelden deel uit van de sacramentsprocessie. Na afloop van de mis in de Grote Kerk trok de sacramentsprocessie richting de Paterskerk, waar een kort lof werd gehouden en de processie zich ontbond. Tijdens de City Battle was er discussie over het verdwijnen van het buitenzwembad in Venray. Wat vele mensen misschien niet weten is dat Venray toch nog een buitenzwembad heeft, namelijk in Wansum. Afgelopen zaterdag werd het 50-jarig jubileum van zwembad De Broekberg gevierd. Dit jaar kun je 50 jaar zwemmen in het openluchtbad De Broekberg in Wansum. 50 jaar geleden is de bevolking van Wansum begonnen met de bouw van dit bad onder leiding van de toenmalige voorzitter van de voetbalclub. Reden van de bouw van dit bad was dat er 2 jongeren verdronken waren in de Maas tijdens een tochtje met de zeilboot.
Toen is in Wansum spontaan een actie ontstaan om dat risico in de toekomst eigenlijk uit te sluiten. Toen is het idee geopperd om hier een zwembad aan te leggen. Toentertijd was er nog een bosgebied. En dat is door de mensen zelf met paardenkar uitgegraven. En op die manier is dus toen, zelfs heb ik begrepen dat mensen daar nog zelf een financiële bijdrage aan gedaan hebben, de inwoners van Wansum. En uiteindelijk is het zwembad hier ontstaan met medewerking, voor zover ik kan nagaan, van onder andere ook de betonindustrie. Waardoor dit gerealiseerd kan worden. En dan bestaat het dus inderdaad 50 jaar. Wat is er in die tussentijd allemaal veranderd? Wat is er veranderd? Nou, het bad als zodanig was er. Dat is duidelijk. Dat is nog altijd hetzelfde bad als wat er toentertijd was. Alleen met dit verschil dat er destijds een vloer is in aangebracht over de betonnen vloer heen. Want ik hoor verhalen dat in het begin de mensen zelfs schoentjes aanhielden met zwemmen om zich niet te beschadigen, te verwonden. Daar is een viltlaag en een folie overheen gekomen en die heeft een 30 jaar gelegen. En die is onlangs, dit jaar is die weer vervangen door een volledig nieuwe. Omdat wij enige lekkage hadden op het bad en toen is dat weer hersteld. Vorig jaar is een vrijwilligersgroep uit de vrijwilligers van het zwembad spontaan ontstaan. Die zegt nou wij gaan dat op ons nemen. En die hebben dus alles aangepakt wat op dit moment noodzakelijk was. En dat is met name geweest hier de drukregulering aan de kopkant van het zwembad. Daar zat ook een lekkage in, die hebben we helemaal vervangen met hoge drukleidingen. Dus op dit moment hebben wij zelf het gevoel dat wij qua functionaliteit het zwembad volledig op orde hebben weer. De opening werd 50 jaar geleden gedaan door Ginny Poels. Zij werd uitgezocht omdat zij met haar kinderen vaak te vinden was in het bad in Wansum. Dat kwam de burgemeester zelf doen. Maar dat kwam op een ongunstig moment, want ik ga de varkenskuien was ik aan het uitgooien. En toen vroeg hij dan of ik dat wil je open hier. Ik zei ja, maar je kunt toch wel iemand anders vragen. Je ziet toch wel wat voor werk dat ik nog doe. En toen zei hij, nee, maar je hebt 4 kinderen en die zullen ook wel gaan zwemmen. En dan wil ik hebben dat je dat doet. Dat zou ik heel graag hebben. Ja, nou, ik zei, dan zal ik het wel doen dan. Het jubileumweekend werd gestart met een disco voor de jeugd. Op zaterdagmorgen was een zwemwedstrijd. Hierbij waren ook John Weijers en Dion Dreesens aanwezig. Als wedstrijdzwemmers weten zij als geen ander waarom het belangrijk is om goed te kunnen zwemmen. Nou, als kind moet je natuurlijk met zwemmen leren opgroeien. Dat is voor elk kind belangrijk. Omdat er zit gewoon heel veel veiligheidsrisico's aan verbonden. Maar ook veel plezier en sport is voor kinderen sowieso belangrijk om gewoon dagelijks te doen. En dat kan heel goed met zwemmen. Nou, voor mij is gewoon omdat ik nierpatiënt ben en ik mag dus niet in verband omdat mijn nier vooraan in de buik geplaatst is, mag ik gewoon geen contactsporten doen. En zwemmen, ook omdat het alle lichaamsdelen traint, is dat gewoon de beste sport die je eigenlijk gewoon kunt doen. Op zaterdagmiddag werd het zwembad heropend door Ginny Poels, samen met wethouder Jan Lonen. Er werd een collage onthuld met daarop foto's van de bouw van het zwembad. Nou, en weet men wel, denk ik dan, dat hier in Wansum zo'n prachtig buitenbad ligt, wat midden lichtwijder erbij. Dus ja, beste mensen, we hoeven helemaal niet met nostalgie terug te kijken. We hebben hier al 50 jaar lang in de gemeente Venray-Wansum, zoals ik net hoorde, hebben wij een prachtig buitenzwembad liggen. Ook het zwembad van Wansum heeft het erg moeilijk. Ze doen er alles aan om ervoor te zorgen dat het zwembad in Wansum zal blijven bestaan. Iets waar heel hard aan gewerkt wordt. Anders verliest Venray ook hun laatste openluchtbad. Het zwembad, het terrein, dat is volledig eigendom van de gemeente. Dus de exploitatie is ook voor de gemeente. Daar is wel een bepaald maximum aangesteld met de gemeente. Maar daarbinnen functioneren wij met de opbrengst dus van entree. Kunnen wij dat rondzetten. En met de inzet van vrijwilligers uiteraard die verder geen kosten met zich meebrengen, is dit plaatje rond te krijgen. Ja. Tot zover dit PLMA-journaal. Tips kunt u mailen naar de redactie. Deze uitzending wordt herhaald tot en met dinsdag 6 uur 's avonds. Om 7 uur is er weer een nieuw journaal. Weer of geen weer, bij ons is het altijd vakantieweer.
De nacht verloopt droog en de temperatuur daalt tot zo'n 9 graden. Morgen begint de dag zonnig. Later op de dag ontstaan er stapelwolken. 'S Avonds valt er tijdelijk wat regen. Het wordt maximaal 22 graden. Ik wens u een hele fijne avond en graag tot morgen.